Het is vrijdag, 26 september. Dit is Bean Sport. Mij aan tafel oud Heerenveen-trainer Foppe de Haan, sportjournalist Geert van Tuin en Cambuur-onvoller Michiel Hemmen. Strak een goede corner en die zit erin. Hemmen. Ja, die goal, Michiel, in de uitwedstrijd tegen Heracles Almelo. Ja. Voel jij je eigenlijk de eerste spits bij Cambuur? Ja, momenteel wel. Ja, Maar dat kan zomaar weer anders. ja Verslappen zit er even niet bij momenteel. Dus het is elke week knokken voor je plekje. Ja, want je voelt de adem van de andere jongens, ook Betje, Martijn Barto. Ja, tuurlijk, die jongens willen ook graag in het centrum spelen. En de trainers hebben aangegeven beste speelt. Dus ja, dan moet je de beste zijn. Ja, we spreken straks verder over. En we praten toch alles in het Fries, hè? En de Josma was er van oppikst. Ik ga wel een beetje puzzelen. Oké, want we zullen eerst haar over het bekerverhaal van deze week, Foppe de Haan. Ja, mooi, we spreken van een debakel, Auronatierje, het verlies van Heerenveen in de uitwedstrijd in Roda. Ja, natuurlijk weer dat een debakel. Dat vond ik gelukkig zelf ook, hè. Maar is altijd moeilijk. Eredivisie en als je een eerste divisie of je een amateur. Waarom is dat moeilijk? Ja, er komt er toch altijd iets in van, dat is maar onderschatting of in ieder geval wel iets gemakzuchtigs. En dat bij Heerenveen is dat, leidt het redelijk snel om de hoeken, omdat ze nog verrekte jong zijn. Dan heeft ze nog volle snelheid, want dan heeft in een team echt routine nodig. Dan moet er in je wijze of twee wijzen die van tevoren, voordat je veel te beginnen zitten van, en geen gezeik, winnen. Ja, en dat zit er nog net in. Nee, het weer een deceptie. En we weten alle jaar, we hebben beelden van, hoe mooi dat wijze kan vanzelfs. Ja. Simon, Heerenveen heeft de beker. Ja, en wat ik dan net snap, Geert, want ja, zo kan het dus, hè. Dit is uiteindelijk het doel van het hele bekerverhaal. Die is net Fappers in succes. Nee, maar wel wakker in de finale. We hebben wel finales van Fappel. Dan we eindigen weer in mineur. Maar hoe is het nou toch mogelijk, Geert? Misschien wist dat het trainers beginnen altijd wat te puzzelen. Maar in het beker, en vooral de eerste rondes, nou ik weer bij Heerenveen, Cambuur die Cambuur zaken hetzelfde. het weer een item bij Cambuur. Vertellen we Henk de Jong de vraag, oké, wat is belangrijker, competitie? Nee, stellen we eerst de vraag, is die beker belangrijk? Ja, beker is belangrijk. En dan praat je even terug, maar de competitie is het allerbelangrijkste. Cambuur mat in de Eredivisie blijven, dat is het belangrijkste. Nou, en dan begint het te scoren in die opstelling op het moment dat een Den Bosch de tegenstander is. Nou, oké, wie kunnen we nou wat rust aan? Ieder pijntje, Bakker, Roesnak, hier misschien beide wel spelen kennen. Nee. Zekerheid voor alles. Ja, en dan komt Cambuur kan maar een heel nij middenveld opzetten. Nou, maar ik zei ze, dat ze het werkelijk perfect dienen. Ja. Want ik heb een eerste helft naar die wedstrijd zitten en ik denk, nou wat dacht je Michiel? Balbezit 85% Cambuur. Ja, echt wel heel veel dus balbezit. Onvoorstelbaar. En dus zegt die jongens van Den Bosch daar gewoon die lijnen zo wat op de knibbels naar de eerste helft. Dus nou oké, dit wordt in de tweede helft al aanmaken. Perfect gedaan. Ik vond het perfecte bekerwedstrijd. Saai om naar te kijken, moet ik eerlijk zeggen, in de eerste helft. Want jullie spelen wel heel veel terug op een keeper. Dat had misschien nog wat anders gekund. Ja, maar je zegt zelf, ze lagen zo wat op de knieën. Ja, dus, prachtig. Ze bleven maar lopen. Dus in die zin het Cambuur het goed in. Maar ze nemen hetzelfde risico. Ze hebben volslijn oor middenveld. Ja. En daarin die normaal in de baas zit. Even waarom naar Heerenveen. Wat neemt Lodewegers het bekertoernooi? Had hij het bekertoernooi wel serieus naam? Ja, ik denk het wel. Maar dat was hem zelf rekenen. Ja, je zit hem maar, ik net. Nee. Ja, maar ja. Maar hij zal natuurlijk altijd zeggen ja. Maar ik bedoel, hij viert 4 wissels toch? Ja, 4 is een hele hoop. Hè? Maar goed, dan neem je risico. Het kan goed gaan, het kan slecht gaan. Als de keeper die fout net maken we hier, hè, want dat is altijd oud. Dan denk ik dat dan een goede auto weer. Hè. Maar dat is natuurlijk een moment. En de tweede goal van hun weer. Op een waardeloos moment, dan maak ik zelf een goal en valt het er dadelijk door rennen. Had ik alles met concentratie te maken, denk ik. Nou ja, en onze Heerenveen zien, laat ik maar zeggen, die ben eigenlijk nog maar gelijk begonnen. He, die hebben een team wat in ontwikkeling is, die jong zijn, naar min die echt talent in zit, en die komen wel. Nou ja, en dit kan ze correct net hebben. Dus ja, en dan is de keuze aan de trainer van wat doet er wel en wat doet er net. Nou ja, hij had gekozen voor 4 is een hele hoop. He. Dat is de helft van die veldbezetting. Ja. Zullen we even zien wat hij er zelf van zei? Dwight Lodewegers? Nou, ik zie ook dinsdag gewoon als een incident. We hebben iets geprobeerd, dat liep niet goed af. Roda, die gooide er ook 5 wissels in, als je het zo moet noemen. Dat liep voor hun wel goed af. Voor PSV liep het gisteravond ook goed af. Hè. Die hebben ook wat gewisseld en doorgedraaid. En wij hadden de pech dat het niet zo was. Neem je dat jezelf ook kwalijk? Kwalijk vind ik een heel zwaar woord. Ik heb gewoon een beslissing genomen. Ik ben trainer. Ik moet het hele jaar lang moet je heel veel beslissingen nemen in opstelling. En hoe ga je dat doen en wat ga je doen en een strijdplan. Ja, en dan pakt er wel eens een keer iets verkeerd uit. Dus ik vind het jammer. Ik vind het heel erg jammer. Dat is het goede woord eigenlijk.
Ja, wat vinden we van zijn reactie? Ja, nou ja, ik denk dat hij neemt een beslissing. Ja, en hij hoopt dat het goed gaat. En ik denk dat Foppe, er is dan net iemand die het even het voortouw neemt. Nee, Het niet zei van oké, dit is een, wat ik zei, dit is een ploeg die echt in ontwikkeling is. Nou, en ze missen, dat is gewoon, maar dat juist ik in de competitie. Hè? Dus het gaat soms een jaar uren fantastisch, Utje naar Z bijvoorbeeld. En dan even later is het weer, dan denk ik van, is dit nou dezelfde ploeg? Ja. Hè? Dus dat is het typisch. Hè? maar waar Foppe hier dan dat voortouw nemen mag? En dat helft al wat op het veld. Dan komt ze er aan bij Joey van den Berg en bij Maarten de Roon en bij Buijs. Hè? En ik vind dat je dat kan je van Deli Sengraven aan het zeggen, alle wedstrijden spelen had. Hè? Ja. Maar dat kan je net zeggen. En Slavia kan je dat ik net zeggen. Dat ben dat soort types al helemaal. En allebei een jongetje in het tweede. Van den Berg, dat is toch een mannetje. Dat is maar hier op een oor, hij wil wel een mannetje, maar hier op een andere manier een mannetje. Ja, op de verkeerde manier een mannetje vaak. Hè? Maar het liep soms in wel dat het bekertoernooi de ideale wattenstuin is om dingen om te experimenteren voor trainers. Volgens mij is het net zo. Nee? Nee. Maar elke niet doet het. Cambuur doet het is. Ja, Cambuur heeft waarschijnlijk een betere bank. Nee, Ajax doet het ik. Ja. Feyenoord die het net trouwens. Nee, maar die verliezen dan weg. Ja, die verliezen dan weg. Ik hoor die ik net. Nee, het is echt geen garage van succes. Het is toch een beetje wel hoe je er zelf in staan. Dus die discussie die ik een keer met Marco van Basten met het Nederlands elftal. Hè? Dus die toen de tweede wedstrijd. In Roemenië. Daar had nog een elftal in. Ja. En toen verleden van de Russen, dus iedereen, ja, dat hij er dus bij in Roemenië naar de waarmaten, want enzovoort. Ja, en Aurien had altijd gelijk. Ja. Michiel, jullie winnen toch vrij makkelijk van FC Den Bosch. En nog niet zo heel erg lang geleden was dat toch echt een angstgegner, toch? Den Bosch. Ja, dat zei ik al. Ik heb nooit zomaar gewonnen bij Den Bosch. Misschien wel helemaal nooit. Nee, en nu in één keer, jullie loten nu Scheveningen, ook nog thuis. Ja. Ja, dat moet een ronde verder zijn natuurlijk. Ja, toch? Maar en volgens mij is het gelijk dan een evenaring van het record, toch? Zo ver is Cambuur nooit geweest. Jawel. Afgelopen seizoen toch ook? Eén keer. Eén keer nog? Ja, één keer dan mag ik oppassen wat ik zei. Sinds Sparta eruit, ik meer in de kwartfinale, ooit een keer. Dus, Oké. Ja. Maar goed, het kind dus, want hoe serieus nemen jullie dat bekerfinale? Ja, echt, de competitie is belangrijker, dat zei Geert niet correct. Ja, dat wel, maar de competitie gaat op dit moment prima. Je hebt het aan Zwolle gezien hoe mooi het kan zijn, zo'n bekertoernooi. En waarom zou je het dan niet serieus nemen? Dat kan ook in Leeuwarden. Ik vind het niet trouwens heel vreemd als trainers kiezen voor wat andere jongens. Want ja, goed, dat hoeft niet eens verkeerd uit te pakken. Die jongens willen zich misschien nog wel meer profileren dan de jongens die al veel gespeeld hebben. Dus ja, het heeft misschien met kwaliteit te maken van de bank. Maar ja, bij ons is dat op dit moment prima. Ja, maar Cambuur, Geert, is wel verwoeksend worden, hè? Ja, absoluut. Ik kan mij een werkelijk traumatische 1-0 verlies herinneren op 18 december 2012. Zo wist de datum nog? Ja, dat is echt. En sa min en sa... vlak voor de crisis en kort en ellendig alles. Jij weet het ook nog, Michiel? Ja, ik weet het nog wel. Echt dramatisch. Dat was zo'n dramatisch. En toen zeiden we alweer, het is een typische Den Bosch-avond. Ja. Hier is dus net de win voor Cambuur. En als er nou just goed zit en dan ben we die fase wel voorbij. Dat was altijd zwaar, maar dat kwam ook door dat veld bij Den Bosch. Ja, het is nu kunstgras, hè? Een zwaar veld was dat altijd. En tegenwoordig is het dus kunstgras. Ja. En daar zijn we aan gewend. En dan zie je dat we vrij makkelijk mee voetballen weer. Maar het heeft ook wel wat met de selectie te maken. De Blackie valt hartstikke goed. Deed het prima. Maakte een prachtige goal. Narsing die hem nog even profileert in 20 minuten. Van der Streek. Ja, ik vind het een fantastisch leuke voetballer. Nee, Dijkstra niet. Maar Dijkstra die 2 keer scoort. Ja, precies. Ik was er nog niet. En maar Dijkstra scoort 2 keer. Maar die daar als een rots in de branding op dat middenveld. Ja, ik vond dat gewoon fantastisch ding. Ja. Nog even weer het bruggetje naar Heerenveen. Want Heerenveen, het is de topper, dit weekend. Ja. Tjin PSV, de nummer 1 en de nummer 4. Hoe goed vind je jou? Hoe goed is Heerenveen eigenlijk op dit moment? Nou, het valt mij enorm mee. Hunzelf ik trouwens. Je hier er minder van verwachten? Nou... Of draai ik het nou te vol om? Het aantal punten wat we nu hadden, dat is eigenlijk dat is van mij boet een verwachting. En ik vind dat we bevlagen heel aardig voetballen. Alleen we doen het net, maar het wordt wel beter. En ik vind wel dat er een hele oor idee in komt. Hè? Dus het wie is dat er enorm op een counterspelen waren. Nou, Van Basten. En nu wordt er vol meer opbouwd en er zit vol meer variatie in het spel. Nou ja, en dat betekent dus dat vind ik mooi. Dus ik zou er met vol meer genoegen mee dan dat ik die in heb. Nou ja, en dan zou we uitkomen. Maar goed. Kun je Heerenveen winnen van PSV? Dus? Ja, dat kan absoluut. Ja. Wat vond jij? Want jullie hebben net tegen PSV gevoetbald. Ja. Wat denk jij? Ik denk dat PSV wel kwetsbaar is. Waar zijn ze kwetsbaar? Ja, goed, ze geven toch wel redelijk wat kansen weg hier en daar. En zij spelen ook veel op de omschakeling. Ja. Dus ja, daar moet je denk ik wel voor waken. Dat als je gisteravond tegen Utrecht zag, hoeveel kansen Utrecht nog kreeg. Ja. Ze zijn een paar keer in 10 seconden bij de andere kant.
En dat is gevaarlijk. Maar die omschakeling van PSV is natuurlijk razend. Ja, PSV had snel hele rappe jongens. Dat kan ze snel dat ze heel goed. Ja. Ja, en ze moeten in het begin net een goalmatje, dan had ze een probleem. Dan heb je een probleem. Dat wie eigenlijk in de thuiswedstrijd in Utrecht met je 2-0. Eerste 10, 12 minuten en dan is het ouder doen. Ja. Zo'n jaar ze kennen. Hè? Ja, kies je heel loeren op een counter en dan ben je levensgevaarlijk in de omschakeling. Ja. Jongens, we maken even een uitstapje naar het hockey. Want in mijn club zijn we alle weekend bij een Friese amateurvereniging. En Joert is dat de Haanster Hockeyclub. En je pikt de mannen die echt kunnen hockeyen, pik je er ook zo uit. Hè? Deze jongens hebben er 2. Dat is die man met het oranje hoodie aan, zeg maar, met de oranje sweater. En volgens mij loopt hij net weg met het blauw. Dat zijn 2 mannen, die spelen middenveld. En die dragen het hele team. Als die jongens er niet bij zijn, dan rollen we ze op met 10-15-0. En als zij erbij zijn, dan verlies je waarschijnlijk met 1-2-0. Het doorhouden is nooit. Alleen nog, de kamer is er nog bij, dus dat maakt wat meer. Prima zo. Ik ben in 2000 in Harlingen komen wonen en toen was er alleen nog maar een veteranenteam. En toen hadden we 18 leden geloof ik. En dan was de ledenvergadering in de rust in het doel. En, maar toen, een jaar later zijn er wat kinderen van leden die wilden ook gaan hockeyen. Toen zijn we een beetje opgestart en dat is langzaam gegroeid van 18 en nu zitten we zo rond de 270, 280. Chérie, oui, j'aime tout ce que tu fais. Même quand tu te fâches, moi ça me plaît. La colère va très bien, ma foi. Et lorsque tu passes tes nerfs sur moi, oh oui, c'est étrange, mais c'est comme ça. J'ai chaud, j'ai froid. Chérie, oui, j'aime tout ce que tu fais. Toi seul me produis cet effet. Op zich gaat het goed. Zij hebben gewoon 2 hele goede spelers en die spelen gewoon 3-4 man van ons erbij. Als die kort gedekt worden, dan krijgen ze hem niet. Maar als ze hem krijgen, zijn wij weg. Zo hebben ze 2 keer gescoord. Ik denk dat we gewoon die mannen kort moeten houden. En dan wij moeten er omheen spelen. Het zijn de enige 2 die wat kennen. Ja, maar we moeten nu even aanwijzen wie dat gaat doen. We hebben de wedstrijd trouwens wel uitgesteld. Waarom? Dat heeft te maken met de drank- en horecawet. De wedstrijd duurt ongeveer 1,5 uur. En dan zouden wij, als we om 11 uur begonnen, om half 1 klaar zijn. En we hadden onszelf een keer opgelegd dat we pas vanaf 1 uur mochten schenken. Dus we hebben de wedstrijd maar een half uurtje verlaten. Dan kunnen we meteen na de wedstrijd gezellig met de tegenstander een potje bier drinken. Ik zeg dat ik moet mijn knie krijg, maar ik krijg hem zo hier op mijn stick, dus het is gewoon geen strafbal. En als ik hem wel op mijn knie krijg, zeg ik het ook. Maar het is mijn zoon en daarom moet mijn zoon met mij meegeven, vindt hij. Dus alleen lekker die strafbal. Aan de ene kant is het de passie voor mij, dat hockeyen. Maar als het geen hockey was geweest, was het misschien iets anders geweest. Ik weet niet wat. Ik hou ook erg van zeilen. Maar ik heb bij een zeilvereniging iets heel enthousiast gedaan. De hockeyclub uit Haas. Heel wat oors nou, want je kent een luxe probleem nemen. De spitsen van Sportclub Cambuur. Het is alle weekend weer een drege kaart voor de trainer Henk de Jong, die hij dan nimmer mat. Wat wordt het, Joert? Wordt het Hemmen, Okbetje of Martijn Barto in de spits? Ja, maar Giel, voelt dat voor jou eigenlijk als extra druk? Nou, druk wil ik niet zeggen, maar wel, ja, het is wel motiverend. Want, motiverend, dus dat is positief? Ja, dat denk ik wel. Concurrentie is goed bij een ploeg. En ja, wat ik al zei, verslappen zit er niet bij, want voor je het weet zit je op de bank. En het kan zomaar weer anders, hè? Want volgens mij mocht je in de zomer, zat je nog te azen op een overgang. Nou, overgang, kijk, op een gegeven moment kom je op een leeftijd, dan moet je wel voetballen. En afgelopen seizoen ben ik natuurlijk mijn plek kwijtgeraakt en dat ging prima aan het eind van het seizoen. Dus ja, je schat een beetje in voor jezelf wat je kansen zijn. En op dat moment zag ik het nog niet heel positief in. In de zomer zag jij niet positief in? Nee, ja, gewoon omdat ik mijn plek kwijt was geraakt. Ze hebben het uitstekend gedaan. Of tenminste, Martijn heeft het dan goed gedaan. Ook Betje raakte op een gegeven moment ook geblesseerd. Ook iets minder gespeeld. Maar... Dus jij dacht, ik moet hier weg? Nou ja, ik moet niet weg, maar ik wil wel voetballen. Dus ja, ik heb even trainer aangesproken. En we hebben even gezeten met Sander van der Heijden en Henk de Jong. En die gaf me toch wel een goed gevoel over het seizoen. En toen hebben we besloten om, tenminste, ik heb besloten de knop om te zetten en te knokken voor een plekje. Ja. Zullen we even kijken wat Henk de Jong daarover zegt? De keuze die hij elke keer moet maken en over jouw con-collega Martijn Barto. Ja.
heb helaas de pech gehad dat ik een liesbreuk had tijdens de voorbereiding. En daarvan moest ik herstellen. Ik heb heel de voorbereiding gemist. Dus op dit moment is Michiel de spits die speelt. Maar dat accepteert die andere spits, Martijn Barto, niet zomaar even klakkeloos. Nee, dat lijkt me duidelijk. Maar dat hoeft ook niet, denk ik. Ik ben er om te spelen, om elke dag mijn best te doen. Dat doe ik ook. Dus ik probeer hem eigenlijk zo snel mogelijk uit die basis te spelen. Michiel wordt altijd zijn, dat is een lastige jongen. Ik ga er nooit één keer een probleem met Michiel Hornet. En omdat er heel reëel is, alleen maar zo duidelijk in hem wijzen. Was Fiens net eromheen te draaien, maar daar vindt er niks aan. En als dat doet, dan haast een geweldige jongen aan Michiel. Het is net een vervelende jongen. En dat geldt trouwens ook voor de oren 2 spits. En ze zijn heel reëel, ze zijn kameraden van elkaar. Maar de beste, degene die speelt, ja, die is fanatiek, want die wordt erin bloeien. En ze jaren te wijzen. Ja, en op dit moment, Michiel, ben jij de beste, want je hebt er uiteindelijk 3 keer gescoord. Maar ben jij zo'n lastige jongen dan? Nee, ik ben helemaal geen lastige jongen. Het valt tot nu toe valt het nog wel mee. Ja, maar jij bent gewoon rechtuit recht aan. Wat hij ook zegt, hè? Zo ben jij ook. Je zegt wat je denkt. Ja. Als er ongenoegen bij is, dan kun je het van je gezicht afscheppen. Dat is te zien. Ja. Maar je doet daar ook niet moeilijk over. Dat is dan gewoon maar zo. Nee, ik probeer wel gewoon eerlijk te zijn. Als iets me niet aanstaat, dan zeg ik dat. En als ik wel tevreden ben, dan hoort iedereen het ook van me. Dus ja, er is ook niks mis mee. En dat wordt ook wel geaccepteerd. Wordt het geaccepteerd trouwens in de spelersgroep? Want binnen zo'n spelersgroep gaat ook wel een beetje op pickorden en dominantie en dat soort dingen. Ja, nee, maar zo'n groep hebben we eigenlijk helemaal niet. Die groep is ook, denk ik, geselecteerd op bepaalde persoonlijkheden. En iedereen accepteert alles van elkaar. Iedereen wordt altijd goed opgenomen in de groep. En dus ik denk niet dat dat bij ons... Het is ook wel een groep die doe je gek genoeg. Dus je maar dat is ook wel een beetje de Cambuur mentaliteit. Dus, absoluut. Ja. Als je een beetje raar gaat lopen doen, dan ben je snel eruit. Maar 3 spitsen, Foppe, hoe zou je ermee omgaan? Ik bedoel, is toch eigenlijk gewoon 1 spits te volle? Maar dan speel je toch al die 2? Want je bent 3 centrumspitsen. Ja, goed. En ook je hebt nog, al die vleugelspelers, Daniel de Ridder met alle Europese kan. Ja, de Ridder zit nou op het... Maar je nou echt om, je hebt ook Betje, Barto en Hemmen eigenlijk 3 jongens. Maar Betje en Hemmen spelen dus altijd in. Ja, omdat Betje zit nou op de rechterkant. Precies, maar Betje is naar links verhuizen. Maar als de vleugelspitsen komen en de Ridder komt er gewoon in. Maar stel nou dat een beetje duif en dan die zwerft, die komt er wat achter en zo. Dus dat is altijd verrekte lastig. Ja. En als je nou aan de rechterkant een aardige voorzet jouwt, dan kan je aan de linkerkant een opkomende man, een linksback of een linksheel komen letten. En dat jouwt altijd wat extra dynamiek in het spel, vind ik. He? Dus het hoeft net per se een rechtsboeten en een linksboeten te wijzen, dat kan prima. Dus. Maar hoe zullen jullie ermee omgaan als trainer zijn? Want die 3 jongens willen dus alle 3 voetballen. Had je altijd de vrede bewaren? Altijd echt om een centrumspitspositie hier, dan kan er maar niet voetballen volgens mij. Ja, volgens mij en dan is het verhaal de beste. En de beste de bepaalde trainer of de trainerstaf. En dan moet je het uitlezen. En als je goede argumenten naar het goed uitlezen kennen, dan kunnen ze er meestal wel mee leven. Maar dat houdt natuurlijk op een moment op. Want hij had helemaal gelijk. Hoe oud ben je? 27. 27, nou dan moet je dus voetballen. Ja. Dat is hartstikke helder. Ja. En je van 22 of 20 of zo, dan kan je mij zeggen, oké, die tijd komt wel. Maar zijn tijd die moet er oppakken. Ja. Dus dan zei hij op het moment dat je dat accepteert net. En dus ging ik met de winterstap voort. En altijd speelt en goed. En dus is die motivatie om goed te spelen. Echt goed te spelen. Nou, dan had Martijn het probleem. Ja, want waar word je op beoordeeld? Alleen op doelpunten? Of moet je nog veel meer laten zien? Natuurlijk niet. Het gaat toch om doelpunten, jongens? Nee. Maar Romario verdedigt het ook niet mooi, jongens. Romario is van Noorderklasse. Wie van Noorderklasse dan Martijn Hemmen. Martijn Hemmen, die maar ik had van een prachtige sorry. Maar een bal op vasthouden, bijkomen, werd op middenvelders. Die middenvelder, die hoe heet er? Roesnak? Ja, die vind ik fantastisch. Ja. Nou, en die had in je nodig werd er een bal met combineren kan. En dan functioneert het zelf. Als die net een bal kwijt kan in de voorhoede, dan is er niks. Niks, dat is overdreven, maar het is vooral minder. Ja. Dus een spits moet meer kennen dan alleen maar een goalmeidje. Maar het goalmeidje is wel het belangrijkste. Volgens mij wordt de spits altijd kwaliteit. Ja, dat dacht ik. Beoordeeld op het doelpunt. Nou, maar goed. Misschien maken wel goals, maar net een wereldgoals. Nee. Maar dan maak je dus Michel in. Maar wie voor de ploeg wel heel belangrijk. Ja. We gooien er een prijsvraging. Oké. Komt-ie. Een hele dreige tegen. Het spelerspaspoort van deze week. En ik nou hebben we weer 2 spelers die elkaar omplakt. En de grote vraag was zelfs, waar ben dit? Is het A, Albert Roesnak en Jordi Buis? Is het B, Daniel de Ridder en Kenneth Otikba? Of is het C, Erik Bakker en Joost van Aken? Mail je oplossing, vaarwaasje, naar pient@omroepfriesland.nl. Oeh la la!
Ja, verleden weekend stelde we even... Ingewikkeld daar. Ja, razend ingewikkeld. Ik weet het. Verleden weekend kregen we de vraag van Hans Vonk nevens mij van... Wordt er wel eens een keer een fout antwoord geleverd? Het antwoord is ja. Echt wie. Want verleden weekend nevens mij het antwoord wie Noordveld en Nienhuis. Ja. En meestal in Kamer het antwoord is het net Jelle de Rauwelaar. Maar goed. Wat kun je trouwens winnen? Een petje van Cambuur en 2 toegangskaarten voor de wedstrijd Cambuur tegen FC Dordrecht. Zo. En die kist toch wel even signeren, toch? Een petje met de handtekening van Michiel Hemmen. Michiel, speel jij zondag tegen Excelsior? Ik ga er wel vanuit eigenlijk, als ik eerlijk ben. Ja, want Geert heeft bij de training geweest. Hij speelt het. En die een besletten training van de Nee, morgen ja, het eerste gedeelte wie besletten, het laatste uren net. En daar weer de basis wel redelijk zichtbaar. Alleen nog het centrum. Daar hier ik wat twijfels over, want ik zeg McIntosh ook nog even in het centrum spelen in de trainingspartij. Maar ik denk niet dat hij het wordt, want hij wil een linkspoort. Dus het wordt Vitas of Slijngaard in het centrum. En voor de rest... Ja, omdat Bijker dus schorst is. En dus dan krijg je Marlon Pereira op de ene kant en dan kan Slijngaard ook weer op de linkerkant in de verdediging en dan Vitas in het centrum. Ja. Of oorsom. Dat is een beetje de keuze nog. Of de fysiek sterke Vitas in het centrum. Ja. Of de meer voetballende jongen van achteruit mijn Slijngaard. Ja. Maar hebben we trouwens gewoon verwacht je ervan uitgaan dat Cambuur wel even wint bij Excelsior? Nee, natuurlijk niet. Absoluut niet. Nee? Nee, dat kan niet. Nee, zeker niet. Nee, dat is je bent toch beter? Nou ja, we zijn misschien wat verder, maar volgens mij was Heerenveen is ook beter dan Roda. Die verliezen ook afgelopen week. Dus. Ja, want werkt het zei iets als, want je ziet er natuurlijk geweldig voor en dan verlies je maar 4-0 van PSV. Werkt dat dan toch nog even door in de koppies? Nou, nee, denk ik niet. Bij PSV uit verliezen dat kan. En als je ziet de manier waarop wij hebben verloren, ja goed, echt wel geflatteerd hoe die uitslag tot stand komt. Want ze maken volgens mij 1-0 uit een buitenspelgoal. En die 2-0, daar hoeven we helemaal niet meer over te praten. En dan krijg je een rode kaart en is klaar. Dus ja, dat kan gebeuren. Ja. Zullen we even kijken wat Henk de Jong zegt daarover? Ja, maar het gevoel is goed. Ik hier men je naar PSV, zin aan je hindertreden. Maar die jongens aan de slag. Hè. Het moment dat wij die goal zien krijgen, wat een buitenspelgoal is, is het van mij 25% balbezit voor Cambuur. Ik denk dat nooit een ploeg die dat in had. Dus dat vind ik altijd wel weer positieve dingen uit. Nou ja, en dan de beker erachteraan. Dat bij de eerste helft net eraan. Er was wat wijziging in de ploeg. Maar als Jos dat 1 keer in gaat en dan ik mijn wapens die wij hebben op de bank, ja, dan best wel tevreden als trainer. Ja, gewoon een goede tekst van Henk de Jong. Werk je in Heerenveen en PSV zeer dan? Nou, in het centrum denk ik, want ik vind de buitenstappers van het PSV, die liek je wel heel goed, maar die vind ik net echt goed. Reekik en Bruma. Die heb ik altijd een paar momenten dat ze net wekker binnen. En achter de linksback Willems, daar leid ik een hele hoop rond. Maar die wil alleen maar die rent ik altijd achter zijn eigen bal aan. Dus die had een bal en die speelt hem in en gaat er achteraan. Ik had het idee, je bent net echt gecharmeerd van Willems. Nee, ik beschrijf goed de voetbal. Ja, oké. En ik vind dat hij voor en soms wel hele mooie dingen had, maar dat het echt terugkomt, dan gebeurt er wat. Maar hij, ik vind dus dat een verdediger die de bal had, die moet hem inspelen en dan moet er even wachten, dan gaat de bal ergens oors in en dan komt er. En bij Willems is hij, die speelt hem en die komt. Dus als er daar onderwijs misgaat, dan gaat het echt mis, want dan leidt er een guard achter hem van hier tot gunder. Nou, dat gebeurt Willems heel vaak. Heerenveen is een betere opbouw van achteruit. Ja, dat denk ik dat ze beter zijn, maar... Maar je hebt geen Willems? Nee. Gelukkig net. Nee, is die pelen. Die doet het heel aardig. En die doet het heel aardig. Ja. Jongens, we moeten nog even zien bij hokkerwedstrijden. Uw radioverslagjouwers zitten. Git, dus is gewoon bij Excelsior Cambuur. Het begint die te snijden om jou in. Ja. En ik dacht zelfs Heerenveen PSV. En die wedstrijd begint om 4:15. Dat is allebei op snijden. Prima foto trouwens. Iets te volle chips en cola staat te zien. Jongens, ik heb 2 keer gewoon een overwinning invullen. Ja, dat is lekker makkelijk. Ja? Te makkelijk? Dat soort dingen doe ik nooit mee. Nee, voorspelling word je niks mee te krijgen, hè? Nee. Maar Joost zit er wel in het stadion, toch? Ja, natuurlijk. Ik heb er zin in. Wat doe je trouwens? Je bent eigenlijk op papier adviseur? Of? Nee, ik ben net niks op papier. Niks op papier? Nee. Dat ben ik net. Dat is ook wel niks op papier. Heerlijke functie van. Heerlijke functie. Heerlijk. Michiel, een heel soort succes. Geert, die gedanken alle 3 van je komst naar de studio. En Safir, Manje, dan is Binte van Zelswer. Voor nou nog een heel goed weekend. Dag. De uitslag tussen Excelsior en Cambuur wordt 3-1.